Art van Pep, hoe komt het dat je hier met 1-1 gelijk speelt? Dat we tot aan de 1-1 wel heel goed voetballen. Alleen daarna lukt het niet meer om positiespel te spelen. Ik denk dat we niet beseften dat dat heel erg goed kon. En dat we te snel een eindpaas of een dieptepaas proberen te geven. Waardoor we niet meer in het spel kwamen en zij heel snel de bal weer hadden. En dan ga je steeds verder naar achter lopen. RKC komt vrij snel op een 1-0 voorsprong. Dan gaan we er allemaal even goed voor zitten en verwachten we gewoon een 4-5-0. Ja, eerlijk gezegd verwachtte ik wel dat we nog een doelpunt gingen maken op dat moment. En daar leek het ook op. We hebben ook kansen gehad. Flo had een behoorlijk grote kans. En zij scoren uit het niets. En daarna hebben ze natuurlijk nog wel wat mogelijkheden. Maar ja, ik denk dat we gewoon op dat moment de 2-0 al hadden moeten maken. En dat gevoel wat we in het begin hadden raakten we daarna opeens kwijt. En dat moeten we niet doen. We moeten gewoon beseffen dat we sterker speelden het eerste gedeelte. En dat hadden we terug moeten halen. Maar dat lukte helemaal niet. Het moet ook realistisch zijn. Zwolle krijgt ook behoorlijk wat kansen. Hoe is dan nu de stemming in die kleedkamer? Uiteindelijk toch tevreden met een punt of ga je hier toch met de P in weg? Ja, nou, wat de trainer zegt, uitwedstrijd hou je een punt. Ja, op zich kan je daar misschien enigszins tevreden over zijn. Maar ik denk dat we, zeker gezien het eerste gedeelte, gewoon niet hadden moeten winnen. En daar hadden we veel meer uit kunnen halen. We hebben gewoon niet goed gevoetbald. En dat ligt er wel vooral aan ons, vind ik. En dus kunnen we niet tevreden zijn. Blijf je te kamp hebben met de degradatie zorgen? Ja, tuurlijk. Tot het einde van het seizoen zullen we moeten strijden tegen degradatie. Het verandert zo snel de hele tijd. Je moet ook nog tegen tegenstanders waar je heel veel van afhangt. Dus, ja. Ik bedoel zondag bijvoorbeeld? Ja, nou ja. Zondag, voor Feyenoord het kampioenschap hangt er misschien gedeeltelijk vanaf. Maar ja, kijk, dat zijn wedstrijden die je thuis op zich wel kunnen misschien wel een beetje ons spelletje gaan spelen. Zeker zoals we nu spelen. Dus dat is in ons voordeel. Alleen, ik had liever wel dat we 3 puntjes los waren van Zwolle.